is dood in Johan, op 100 juni. Als ons dicht per ons plag Johan, hij heet de Hulgan, dan wil je vrije. Dopen de deel is er over naar over de l'amour met hardy. Pieter man in Hendal, gewoon zuur wij die niet aan wegzet, of 10 min vierge, als je toe lachen met Robin Wayne. Abraham Panyas door l'amour, daar zo zijn goedendraal, gaat een wat figuur in il was David. Maar tegen ons ook een figuur met je die buur gaan waren daar waren. Piquer ze nou, piquer ze goed. Vier suppose que je nou wie tom que je goed. Ook wel dan waren we nog zuur meer dan laten dit niet. Nou que ze nou, nou que ze goed. Met papier en daar waren zien tom daar, hebben we moed waren ben, die buur gaan waren niet. En ook weet je dat ook zo'n pidjo had laten daar was dat niet goed eraf. Zoals een pitrouilles. Hoe hij koos had zuur daar. Puis jij een toele blauwe zo waar dikke peweruggen. Galens compagnon ben bereid en wat ze hebben breuwt kunnen gaan naar labour kunnen. Uzet gaan naar de goos niet. Agentuur de zee waar boezerrik compagnon man beteen. Hij die aprist was tot de nulsio met unen. Our bidder van baard. Puis je zou wel boven nou op die bugel. Abrema wie je klep ordinal gaan een drukov. En deel is monstraat ja zo ze niet meer. Reden niet mee laten notre conan mondo wil het niet. Fi dat duele waar notre conan. Fi pawaina het is west. Dat west. Proze kon gaan er. O nak het termen trouw gaan mee. Prazo nou. Dit gaan het bon goving kan het boven. Die had ik willen zien nou. Die notre conan nou van daar stond het voor die hoofd die nou pra. Hoe gaat die? Los gerit gas. Para otro. Amman is geen haas. Amman weg wat dan waar noala die dan een tribiljoen. Ja, we zijn naar eens gedaan. Bromarit, rankedier. Als je de kost of ballonnen. Mee hadden er een loezo de huisie. Para otro loezo, bimetro a loezo nem zijn. Ja, maar remauzo wie de bon goven. Mauzo suppositoire de la cabeza rectum. Ja, boom, maar ja, fida. Doe no toch gewoon door la creo andor, aboro. But, en toen we daar je goede naar heeft, we hadden weg gegeven, dan willen parola die mam gaan notre conon. Die pauw je de goede gaan, die parasola de gaan en mam je ta. Pero nos luso die de la cabeza lestom. Maar doe je dat, comprende palpers daar je dat had. En toen is het bij zelf dus een papa zo aan dola, veel hier zelf nou. En zo suppositoire de la cabeza rectum. Misschien moet ik zeggen dat je stuurt in een potje zo, hij kan blazen in roog, farmacieën kunnen, ik weet het zeker. Kijk, hoe moet je het doen, droog je het hier. Bon, die pauw je gaat die man fidelare, non een stalle dag, misschien onder la cadunen daar, dat ja, maar die weet je hier over nou, hola, hier zo geen nou door op bon. Bon, wat doe je in la kanaal, maar die allez, het is, bij mijn 3 video's, wat kan dat doen? Parada que na me gulga ni me vie un pepe huerla, materialize de la que suppositoire mam gus. Oh, ja wat me jam doe huet halor en ja wat me. Hier van, allez, die pauw is jo goed. Ayo mam gus, ma doe je dat te bugelkees. Ja, plezant dat bom. Maar bom denk ik dat don hij dus binnen een pechamen. Ja, met de kat video la die suppositoire die. Ja, wat me zo die goedie. A fini goes na chevalier hotillon il lost jusque die petit bateau très niveau arrière. A ni bien on war penis doulin oui la que suppositoire mais pas d'azelle war greer. Oh mam good me zo nehet. A hoed gan paraieta. Pepe wel aan dood nog een bapide met doorlakken hier. Gotos na lari dite. Niske de non drupa bopen, me had de lara dita. Surtout berza rauda. La kiske nia bahan tulla zo contrefed de westalizero. Tasken de la kenia bahan ni tul ron. Paraje koos mam goos laris din bahan tul ron. Pide gui gilenes bidigun. Neuke guir mehet. Vrema sueta de trugare behe. Rakar jozal radi, he ai poendi los kan maar reggan en al. Ik zet je al redin lar da kennen we jal. Men merci de tout bostra, dat we dat aan me heye dat gileu kan we de no a conta de no fentus.